Die kant op. Ausweis. U ziet toch dat ik bij de douane ben? Ausweis, schnell. Oh, mijn aanstelling. Alsjeblieft. Was de smokkelaar? Wir glauben, der hatte Engländer bei sich. Aha. Warum haben Sie ihn nicht verhaftet? Met mijn blote handen zeker. Jullie hebben mijn dienstpistool al in het begin van de oorlog afgenomen. Alles in orde? Alleen wat zand in mijn bek. Je moet maar zo denken, voor hetzelfde geld stond ik nu bij je graf te praten. Je moet hier blijven liggen tot het donker wordt. Ik kan hier niet blijven staan. Zie je vanavond thuis. Dat hou ik niet vol. Slaap lekker. Gelerenleier. Is je vracht goed aangekomen? Natuurlijk. We waren op terugweg. Hadden we moeilijkheden. Auswijscontrole. We hadden ze aardig te pakken, hè? Ze wachten op ons. Nou, dames, als ik nog eens in bad moet, dan weet ik het adres niet. Wees maar voorzichtig. En niet te laat naar bed, Lisa. Nee, pa. En? Hoe is het met u gegaan? Nou, onze vriend is veilig afgeleverd. Alleen op terugweg was er een probleem. Maar dat is opgelost. Mooi. Dat is dan de 7e Engelse piloot al. Duurt niet lang meer. Jammer. Onze vluchtlijn heeft net een goede reputatie. Na de oorlog blijf ik in het vak. Word ik reisleider. Alleen komt Londen nu met iets totaal anders. Sabotage. Wat zei je nou ook alweer dat je ging doen? Zum Bahnhof. Stationsbewaking. Alles besser als aan die Ostfront. Maar wat doe je dan op dat station? Stationsbewaking. Kom je mij dan bezoeken? Hè? Dat zou me zeer gefallen. Eerst eens kijken of het wel de moeite waard is. Schön.
Zo nou maar dat ik het niet voor niks heb gedaan. Hé, wat hij over die trein zei, dat lijkt me heel erg belangrijk. Zal ik hem meteen zijn strot afsnijden? Doe niet zo idioot. Jouw tijd komt nog. Hemdo! Hierwegen! Keine weitere Bewegung! Rinus, schiet op! Ik zeg vast, verdomme! Laat me los! Hou me los, stomkop!
heb het over mijn donder. Zwarte ruiter! Alleen rap achteraan. De gloeiende nonden. De dienstwoning is boven, meneer. Zullen we daar eerst naartoe gaan? Nee, ik wil eerst naar het instructielokaal. Dit is meneer IJzerman, onze nieuwe commandant. Van Vliet, ik had het over een instructielokaal. Dit is kantine. Dit is het instructielokaal. Goed. Dan wil ik nu een dienstauto. En dan ga ik op inspectieronde. En als ik terugkom, is dit een instructielokaal. Tot ziens.
hadden genoegen dat jij weer aan de grens komt werken, ijzermanneke. Jij bent te lang weg geweest. Het vaderland riep, mijn heer, het vaderland riep. Je moet er goed hebben voor alle mooie Indische meisjes. Jij hebt hier wat te stellen gehad met uw koloniën, hè? Nu zijt je ze nog kwijt ook. Wij hebben nog altijd onze Congo. En geen centje last. Maar hier aan de grens hebben jullie last genoeg, begrijp ik. De toestand is de laatste jaren enorm verergerd. Ze vliegen over de grens met hun boot als ze feiten niet staan. En eerlijk gezegd, IJzerman, wij doen nog ons best. Maar aan de Nederlandse kant wordt er 0,0 tegen gedaan. Daarom ben ik nu hier. Er is door Den Haag een speciale eenheid opgericht onder mijn leiding. We gaan de boel eens goed aanpakken. Maar jullie hebben geen spullen. Wij hebben alles. Wapens van het leger, fortcollecties van de Boerenbond. Boerenbond? Jawel. Die smokkelboter uit uw land, dat is niet goed voor onze boeren. Het zal veranderen. Ik help het u hopen. Ik heb van uw autoriteiten geen hoge pet op. Het is dat zij zo lak zijn geweest dat alles hier van kwaad tot erger is gegaan. We gaan er een eind aan maken. Gij zit met uw boterberg. Die smokkel komt u niet ongelegen. Ik heb een speciale opdracht. Praktisch blanco volmaakt. Uniformen. Waar is de boter dan de miljarden? We moeten het uniform hebben. Nee, die zijn alleen voor het uiterste noodgeval. Wel niet, het is een noodgeval. Dan ben ik dan maar 1000 kilo boter kwijt om de Jeep. Nou, hier. Trek aan. En als je precies doet wat ik zeg, dan ben je helemaal niks kwijt. Fons Ruiter? Onze oude vriend Fons Ruiter? Nou, en hoe? Ze noemen hem Zwarte Ruiter. En dat vindt hij nog plezant ook. We hebben in het verzet gezeten. Jawel. Maar hij zoekt nu zijn avontuur in de smokkelarij. Hij haalt de gekste dingen uit. Dit is niks voor mij om de Jeep. Ik ben de opdrachtgever en jij rijdt voor mij. En verder wil ik er niet bij horen. Zie je niet dat je een stem minder hebt dan ik? Ik geef hier de orders. Zitten je pijpen goed in je laarzen? Nou ja, hoezo? Voor het geval je je broek scheidt. Niemand nog die hem heeft kunnen betrappen. Maar intussen is hij wel de grootste. Rap met het stuur en rap met de voeten. Je krijgt bezoek. De kapitein en ik komen van Brussel. Wij hebben de opdracht deze wagen en zijn lading onmiddellijk naar daar te brengen. Verbied ik uw superieuren binnen. Zeker, luitenant. Nou, je kan wel horen dat jij fout was in de oorlog. Wie zijn dat? Een luitenant en een kapitein uit Brussel. Ze komen de wagen halen. Ik weet van geen luitenant en geen kapitein. Dat was Ruiter, hè? Hebt u hem herkend? Ik weet het niet. Als u hem herkend hebt, dan hebben wij een zaak tegen hem. Pak, die bril, het is zo lang geleden. Verwiest. Het waren geen echte gendarmes. Dat was een truc, hè, sukkelaar. Hoe kunt u zoiets geloven? En waarom hebt u niet geschoten? Je hebt dat ding toch niet gekregen om mee in het zand te spelen? Oh, we zijn hier niet in Chicago. Jij weet nog niet half wat er hier aan de hand is. Het is dat jullie ze in Nederland niet tegenhouden dat die mannen ons hier voor de kloten rijden. En zolang wij niet schieten, dan rijden ze dwars over ons heen. Hier, weet je wat dit is? Kraaienpoten. Die strooien ze over de weg als wij achter hen aangaan. En als wij daar dan met 100 kilometer overheen rijden, dan gebeurt er dit.
Die auto is 3 keer over de kop gegaan. De co-piloot ligt zwaar gekwetst in het ziekenhuis. Maar zo kan dat toch niet blijven doorgaan, Ruiter. De winstmarge op die boterritten is voor mij veel te laag. En als ik moet gaan rekenen dat ik misschien een auto kwijtspeel... Bedoel je dat je me met wat anders wil laten rijden? Ik weet op diverse plekken aan de overkant van de grens Duitse wapens te liggen. Alweer een voordeel dat je met de moffen hebt meegedaan. Waarom geef ik eigenlijk niet een enorme trap voor je kont, hè? Omdat je bij mij zo lekker in je gang kan gaan. En omdat je daar zo lekker bij verdient. Die wapens moeten alleen maar eventjes naar Antwerpen gereden worden. Ik voel hier niets voor. Ik ben een fatsoenlijke smokkelaar en geen misdadiger. Wie heeft jou hierover benaderd? De neven Schelkes. Die 2 schoften uit Arenburg? Die heb je toch niet onder druk laten zetten, hè? Maar nee, het ging allemaal heel zakelijk. De neven Schelkes zijn gangsters. Ik wil niets met die knapen te maken hebben. Jij lijkt Jezus wel. Hoe kun je nu zoiets weigeren? Er zijn duizenden guldens mee te verdienen. Ik doe er niet aan mee. En wees gewaarschuwd. Die neven Schelkes zijn veel te zwaar voor jou. Beste mensen, wij gaan hier een eind maken aan de smokkel. Ik geef toe, we zitten slecht in onze spullen. Zeker vergeleken bij de Belgische douane. Maar toch gaan we vanaf vandaag er hard tegenaan. Heb je nog iets te zeggen, of niet? Nee, nou ja. Zolang de boter in België 3 gulden duurder is dan hier, zolang houden we die smokkel. Wij hebben België beloofd te helpen bij het bestrijden van de smokkel. En dus doen we dat. Net zoals wij in Indië hebben gevochten, omdat we die Vaan hulp hadden beloofd. Het is de bedoeling dat in heel Europa de grenzen gaan verdwijnen. En dan zijn wij zelfs overbodig. Maar helaas zijn we nog niet zo ver. Intussen kunnen wij niet toelaten dat onze collega's het ziekenhuis worden ingereden. Nu is mijn autoband door een kraaienpoot lek geslagen. Maar straks is het een argeloze boerin die daardoor verongelukt. Of een dokter
Op weg naar een bevalling, midden in de nacht. Wij gaan de smokkelaars bestrijden met hun eigen middelen. Een auto zo onder de neus van de douane weghalen, dat moet Zwarte Ruiter geweest zijn. Zoiets kan hij alleen. Nou, een rondje voor de hele zaak dan maar, hè. Niks. Kom je al aan die verhalen? Ah, door de métier. Als coureurs hoor je ze nog wel eens wat. Als smokkelaars, zeg je bedoelen. Als jullie wielrenners zijn, dan is mijn moeder kanaalzwemster. Hey, hoe is het met jou, oude grenscommis? Hey, veel te lang weg geweest, jongen. Veel te lang weg geweest. Nou, kom binnen, dit moeten we vieren. Niks veranderd, hè? Nog steeds diezelfde kop. Ja, en ook nog steeds dezelfde streken. Nou, het gaat je niet slecht zo te zien, hè? Heb je uit je bed gebeld? Geef niks, geef niks. Misschien een beetje laat om op bed te liggen. Ligt er maar aan. Ach ja, als ik nachtdienst heb gehad, slaap ik ook uit de volgende morgen. Nou, toen ik dus uit Indië terugkwam, viel ik met mijn neus gesloten. Ze hadden bij de douane net een nieuwe afdeling op poten gezet om de smokkelarij in deze contrij wat meer afdoende te gaan bestrijden. En omdat ik in de oorlog hier zelf al had gezeten en met de nodige ervaring die in het leger had opgedaan, kreeg ik de leiding. Met je neus in de boter, hè? Ja. Wat doe jij tegenwoordig? Laten we zeggen, handel. Ja, handel. Rijkbaar begrip. Nog een biertje? Dus die Belgen vinden het hoog tijd worden dat we ook wat gaan doen. Ik werd met open arm ontvangen. Alleen schrok ik van
Alle informatie die ik kreeg. Oh ja? Ja. Jouw naam is ook genoemd. Ga weg. Ze noemden je Zwarte Ruiter. Hé, Rinus, dat is lang geleden. Je had moeten waarschuwen dat je kwam. Had ik iets te eten voor je gemaakt. Ja, nou moet ik alweer naar hiernaast, naar de zaak. Nou, dat hou ik altijd goed, hè. We zijn hier vlak over de grens komen wonen. Hé. Rinus komt hier een eind maken aan de smokkelarij. Daar drink ik op. Links, aan het eind van de gang. Een hoerenkast dus. Als zij het maar prettig vindt. Verdient geweldig goed. Vonnis Ruiter. Wat ben jij afgezakt? Afgezakt? Zie je dit hier? Dat kan jij je niet permitteren. Wat val je me nou tegen? Ik kan alles doen wat ik wil. Verdien geld als water. Maar dat heeft geen eind te maken. Nog even en Zwarte Ruiter. Als jij je leven als pooier wilt slijten, is het jouw zaak. Maar voor de smokkelaar ga ik je pakken. Ik smokkelaar zeker niet. Bijna had ik je betrapt. Bijna is het niet helemaal. Nou, succes ermee. Voor jou te hopen van niet. Wat is dat, smokkelen? Dat is niks voor jou, hè? Kom. Zet je stoel maar nee, doe maar net of je thuis bent. Vooruit zet je zorg opzij. Papa en mama moeten samen even praten. Ik heb nog eens nagedacht. En ik wil niet dat het kind hier bij jou opgroeit. Jij bent geen haar beter dan ik. Ik vind dat we ze naar een kostschool moeten doen. En dat vind jij omdat ze hier het verkeerde voorbeeld zou krijgen. Wat dacht je van jezelf in deze toestand? Mijn toestand is maar tijdelijk. Maar die hoerentroep van jou hebben we helaas altijd om ons heen. Wees blij dat ik me druk maak. Voor een kind dat niet eens van mij is. Ben jij maar zo, dat niet het? Je vreet toch mee van die horentroep? Ik leef van mijn eigen geld. Oh. En wie heeft jou dan die mooie auto gegeven? Wie helpt jou in je relaties? Oh, ik begrijp het al.
Je oude vriend Rinus vindt jou zeker te goed voor dit leven. Als dat kind hier eenmaal weg is, is er een kans dat er nog een fatsoenlijk mens uitgroeit. Hier heeft ze geen kans. Zwarte. Hou je nog van me? Waarom huil je, mama? Ik huil niet, lieveke. Ik huil niet, zoeteke. Zout, hè? Zo gaat het nou hier toe, meneer. Ik kon nog net op tijd wegspringen. Anders had mijn vriend me geschept. Fons, wat leuk je weer te zien. Is Milou niet meegekomen? Nee, die voelde zich niet goed. Ah, jammer toch. Kom verder. Ik kom er zo aan. Je ziet het. We zitten midden in de verhuizing. Nog geen smokkelaars gevangen? We hoeven er niet omheen te draaien.
vind het erg leuk je zo weer eens oude vriend te ontmoeten. Ik ook. Maar we zullen elkaar nog wel eens tegenkomen onder andere omstandigheden. Oh, ja? Daar zit er dik in. Als het niet al gebeurd is. Ik mag je erg graag, Fons. Ik jou ook, Rinus. Maar ik ben hier voor mijn werk. En dat doe ik graag goed. En ik hou er niet van om mijn vrienden te schieten. En ik hou er niet van mijn vrienden omver te rijden. Eén deze dagen zou ik wel eens op je moeten schieten. En zolang dat zo blijft, stel ik je visite niet op prijs. Je drinkt nu vriendelijk je koffie, je gaat weg en je komt niet meer terug. Lisa. Ik zou niet willen dat je een kwaad geweten kreeg. Kleine kinderen worden groot. Ik sta voor de klas in Hulst. In die jurk? Nee, vanavond was ik op een feestje bij een collega. Daar heb ik veel over jou gehoord. Goed. Toch geen moeilijkheden gehad? Eigenlijk niet. Ik wil je even aan een paar mensen voorstellen. Kijk eens, Ruiter. Zo uit Amerika. En dit? Echte nylons. Zonder naad. Kijk eens wat we nog meer gekregen hebben. Zo. Dus u bent nou Zwarte Ruiter? Ja, wat zou dat? We moeten toch eens kennis maken. Dat betwijfel ik sterk. Ik rook niet. Schellekens. Gefeliciteerd. Een rondje met de zaak. Dat zijn uitstekende klanten. Waar verpest je dat nou? Wat die allemaal bij zich hebben. Moet je eens kijken. Zonder naad. Dat zijn die gasten van Schellekens. Dat is eigenlijk onderwereld. En wie ben jij dan wel? Smokkelaar van de koude grond. Je kan voor hun gaan rijden. Ik rij niet voor gangsters. En als je nou 3 of 4 keer zoveel kan verdienen?
Goedenavond. Wij krijgen niet alle medewerking van Ruiter. Er is toch geen vergissing gemaakt? Dan moet u mij verkeerd begrepen hebben. Druk u dan wat duidelijker uit. Wij gaan dat voor alle zekerheid ook doen. Maar als je er nou 3 of 4 keer meer mee kan verdienen... als je er nou beter van kan worden... wat maakt het nou uit of je met boten rijdt of met wapens? Het gaat me niet om de wapens. Het gaat me om de schoften die eraan verdienen. Maar het is voor een goed doel. Die wapens zijn voor het FLN, voor de Algerijnse rebellen. Nou, dat is toch een goede zaak. En de nevenschelkers, die hebben de contacten. Zo. Ik denk dat ik ergens iets ga drinken waar het gezellig is. Ja, hij begrijpt het niet, hè. Hij is mijn enige garantie dat die neven me niet bedriegen. Als hij erbij is, dan weet ik dat ik mijn geld krijg. Zeggen ze. Zoals hij tegen je praat. Die man houdt niet echt van je. Dat heb ik altijd al gevonden. Wat is de bedoeling? Jij wil nooit op mijn avances ingaan, hè? Terwijl ik je toch een rijk leven te bieden heb. Met die schelkesmannen ga ik grote zaken doen. Ruiter riskeert zijn leven voor jouw stomme boter. Ga je hem nog afvallen? Ik betaal hem toch? Jij steekt toch het meest op? Pak daar maar een meisje. Keus genoeg. Je leunt tegen mijn auto. Dan moet ik hem weer laten wassen. Je begrijpt het niet. We willen zaken met je doen. Geld verdienen. We zullen Zwarte Ruiter eens van zijn paard halen. Zo, zijn we allemaal klaar? Is het nou werkelijk nodig, Fons? Moet het kind nou echt weg? Kunnen we het nou niet anders oplossen? Laten we er nu verder niet meer over zeuren waar het kind bij is. We hebben dit besloten en je weet waarom. Maar als het kind weg is, dan groeien wij helemaal uit elkaar. Dit gesprek heeft nu geen zin. Kom, schatje, we gaan. Zou je veel aan mama denken? Papieren. Hebben jullie nog wat kunnen vangen de laatste dagen? Jou in elk geval niet. Kofferbak open. In orde. Is dat nou een smokkelaar? Dat is wel een hele dikke mevrouw. Ze denken dat ze boter bij zich heeft en daarom hebben ze bij de kachel gezet.
Kijk eens jongens, we krijgen een nieuw kindje in de klas. Vertel jij maar eens aan alle kinderen hoe je heet. Rooseke Ruiter. Dag meneer Ruiter, wat een verrassing. Krijg ik alleen maar een hand? Hier worden alleen de kinderen gekust. Nou, juffrouw, zult u goed op haar passen? Ik wil alle stukken die op hem betrekking hebben. Ze komen eraan, meneer. Alleen, we hebben niet zoveel over hem. Dat komt omdat we hem nog nooit gepakt hebben. Rustig meelopen, je bent achterpootje. Je moet niet sneller gaan dan ik. Wat is er onder het uur niet zo hard? Komt er iets aan? Kom hier, hè? Nee, de stier! Ik zweer u, het zijn fantastische rijders. Maar niet zo goed als Ruiter. Ruiter is de beste. Ja, maar daarna komen zij. En ze zijn in de leer bij Ruiter. Goed, we zullen het proberen. Maar eerst maken ze een proefritje. Geef ze de wagen. Leeg. Kom hier. Hebt gij die geconfiskeerd? Gisteravond. En de chauffeur? Ja, die is ontsnapt. Ja, dat is allemaal heel mooi, maar sinds dat gij nu hier bent, is er nog geen jota of stipje veranderd. We doen ons best. Een paar nachten geleden ben ik bijna van de weg afgereden. De hele grensstreek praat maar over Zwarte Ruiter. Hij speelt gewoon met ons kloten. Heeft het feit dat jullie vrienden zijn daar iets mee te maken? In het verzet waren gij en Zwarte Ruiter al kameraden. En nu hebt gij, sinds dat hij teruggekomen is, hem al een paar keer opgezocht, hè? Tja, dat weten we allemaal. Het is toch logisch dat men zoiets gaat denken? We gaan scherper optreden. Mijn mannen krijgen 10% van elke lading die ze kunnen confisceren. Dat bestaat in Nederland niet. Ja, dat vindt de Hollander corrupt. Doe er iets aan, ijzermanneke.
hebben zeker de leukste thuis. Behalve als de radio aanstaat. Het is niet oorlog tussen ons. We zijn toch oude vrienden? Daarom is het oorlog. Ze denken dat ik je door mijn vingers laat glippen. Vanwege de oude vriendschap. Maar ik laat je niet door mijn vingers glippen. Niet meer. Is dit een uitdaging? Ik neem hem aan. Adi Fons, dit zijn je voorrijders voor vannacht. En we nemen ons zakgeld mee. Geen zorgen, Fonske, we rijden alles voor je van de weg af. Celbanden. Je hebt geen mogelijkheid kapot te krijgen. Ik heb ze op je wagen gemonteerd. Mag ik dat pistool? Ruzie met Milou? Wat bedoel je, ruzie met Milou? Het is maar een vraag. IJzerman is weer aan de grens. Verrek. Ga je op hem schieten? Nee, hij wil op mij schieten. Ik wil niet met lege handen staan.
Mooi huis. Erg mooi voor iemand die ons zo slecht van advies dient. Ik wil alleen maar zaken doen waar we allemaal wat aan verdienen. Tot nu toe hebben we alleen aan u verloren. Wij willen ook alleen maar zaken doen. Maar Ruiter wil geen zaken doen. En we hebben hem nodig, nietwaar? Ja. Ja, hij is de beste, maar hij moet overhaald worden. U had beloofd dat te zullen doen? Ja, dat heb ik geprobeerd. U heeft zoveel geprobeerd en ons met de schade laten zitten. Hij wil geen wapens rijden. Niet zakelijk. Ik kan hem niet overhalen. Dat zullen wij voor u doen. Werkelijk een heel mooi huis. Oh. Vertelt u ons eens wat meer over die Ruiter. Zo zijn we toch nog een vliegende brigade. Als we maar niks tegenkomen vannacht. Waarom niet? Nou, voor voorrang geven houden ze niet zo erg. Ik heb ook nog nooit in voor een stoplicht zien wachten. Wat is er nou? Een voorrijder.
Godverdomme! Nou niet die auto gaan poetsen, erachteraan. Hoor ze nou toch geschieten? Het lijkt wel Chicago. Deze keer is de zot met zijn stunts te ver gegaan. Hij is met een vlammenwerper in de weer geweest. Een rijkswachter is half verbrand. Wanneer is dat gebeurd? Vannacht. Eerst benzine over de weg gieten en dan aansteken. Maar vannacht joeg ik zelf achter Zwarte Ruiter aan. Zijt gij dat zeker? Of wilt gij uw vriend beschermen? Nee, zeker weet ik het niet. Hij wordt nu in gans België gezocht voor doodslag. Is er bewijs dat hij het gedaan heeft? Het was zijn Cadillac. Heeft iemand hem herkend? Zijn autonummer genoteerd? Er is hier maar één witte Cadillac. Het is geen wettig bewijs. Er zijn zoveel witte Cadillacs. Jouw witte Cadillac. En je wordt overal gezocht. Ik heb een alibi. Een beetje moeilijk te gebruiken. In elk geval kan je hier onderduiken. Dat lijkt mij het veiligst. Ik kan toch veel beter terug naar Nederland gaan? Ik word liever daar gepakt dan hier door de Rijkswacht. Ze kunnen me wel leven te villen. Nee. Met dat bloed moet je rust hebben. Kom, blijf nou hier. Zo, en dan zit je goed. Hè? Dan ga ik nu even een ontbijt voor je maken. Jean-Louis. U verneukt me toch niet, hè? Nee, Fons. We werken toch al jaren samen? Nee. Je weet toch dat ik aan uw kant sta? Hij is nu hier. Ja, goed. Ja, ik hou hem aan de praat. We komen. De koffie staat op.
Die zucht kwam van zo diep. Die kwam geloof ik uit je tenen. Daarvoor hoef je je toch niet te schamen. Sinds ik die man gezien heb? Ja. Dat dacht ik wel. Wat weet u daarvan? Ik ben niet als non geboren. Dat ben ik ook pas op een gegeven moment geworden. Oh, zuster Litwina. Hij ziet er zo goed uit. Hij is een vriend van mijn vader. Ze hebben samen in het verzet gezeten. Ik geloof dat hij heel aardig is. En hij is Zwarte Ruiter. De bekendste van de hele streek. En hij is getrouwd. Ja, dat wel, maar... Begin er dan niet aan, kind. Je bezorgt jezelf zoveel ellende. En anderen ook. Maar als ik van hem hou... Hoop je dat hij nog eens langs zal komen? Kijk je elke avond in de krant of er iets over hem in staat? Ja. En denk je dat hij ook net zo naar jou verlangt? Ik weet het niet. Ik hoop het. Probeer daar dan maar eens achter te komen. Als hij niet net zo verlangt naar jou als jij naar hem... begin er dan helemaal niet aan. Het is voor het kind toch ook het beste als het goed wordt opgevoed? Dit hier is toch geen omgeving? Daar heeft zo'n kind toch geen idee van. Dat loopt hier rond en weet helemaal niet wat er gebeurt. Nee, het enige probleem is dat hij er zijn poppenkast van maakt. Het zou toch niet goed zijn als het schatje erachter komt wat hier allemaal gebeurt? We zijn toch geen misdadigers? Zijn de mensen van het dorp dan zoveel beter dan wij? Nee, toch? Haha, de grootste helft is hier al eens op bezoek geweest. Milo. Een vlammenwerper? Hoe moet ik nou weten wat hij precies doet? Nee, ik weet niet waar die uithangt. Hij trekt er al maanden niks meer van me aan. En nou wordt hij gezocht voor moord.
Het zal zonder Ruiter een hele tour zijn. Ja, Ruiter zou wel weten wat hij moest doen. Die kent geen angst. We zullen ons best doen. Smokkelaars. De commise! Geef gas! De grenspaal! We gaan er overheen! De grenspaal. We mogen niet verder. Eindelijk gerechtigheid. Hoe wist je dat ik de kogels er had uitgehaald? Hoe wist jij dat ik de trekker zou overhalen? Ik word oud, Vieleke. Nou ben ik al een uur bezig en nou is het nog niet wat het zijn moet. Waar zou die zwarte toch uithangen? Die zie je natuurlijk ook de koude, hoor. Vroeger, toen kon ik hem op mijn vinger winden. Na de bevrijding, toen dachten we dat we een nieuw leven zouden beginnen. De oorlog was voorbij en het leven lag voor ons. Moet je zien wat er van ons geworden is. Wilt u een cognacje, madame? Daar zult u van opknappen. Nee, ik wil nou niet drinken. Ik wil helder blijven. Ja, het zal me nou toch niet gebeuren dat hij straks vol energie komt binnensuizen en dat ik dan net als een oude krant in de hoek lig. Hij kan toch wel een beetje rekening met u houden? U werkt hard en onregelmatig, soms tot laat in de nacht. Hij kan toch niet van u verwachten dat u altijd op uw best bent als hij zijn neus om de deur steekt? Maar zo is het niet, lieveke. Zo is het niet, meisje. Nee. Ik moet altijd zorgen dat ik op mijn best ben als hij binnenkomt. Als ik die strijd ga opgeven. Hoe moet het nou verder, Lisa? Ik word gezocht voor moord. Ja, ik red me natuurlijk wel. Maar het wordt hier aan de grens van kwaad tot erger. Ik kan jou geen toekomst bieden, meisje. Toekomst bestaat niet. We leven nu. Wat interesseert ons de toekomst? Bovendien, in de toekomst zullen alle grenzen verdwijnen. En zullen er ook geen smokkelaars meer zijn. Dat ga je me nu vertellen. Toch niet die onzin over de Benelux en zo, hm? Het is geen onzin, jongen. Over 10 jaar jaagt de douane niet meer op smokkelaars. Over 10 jaar. Maar de toekomst bestaat niet. En we leven nu. Maar mevrouw, dit is geen rechtbank. U hoeft helemaal niet te komen getuigen. Dat geldt ook voor die meneer. Vanochtend werd ik opgebeld door iemand die mij vertelde dat mijn vriend Fons Ruiter beschuldigd wordt van moord op een Belgische rijkswacht door middel van een vlammenwerper. Nou, dat kan helemaal niet waar zijn, want Fons is de hele nacht bij mij geweest. Fons is de hele nacht bij u geweest? Er zijn genoeg getuigen. En dan nog wat.
Hij heeft gisteravond helemaal niet in zijn witte Cadillac gereden... want hij had hem toevallig uitgeleend aan meneer Truijens hier. Niet waar? Er zijn genoeg getuigen. En wie heeft dan wel in die auto gereden? Die auto is van mijn erf gestolen. Dit wordt te gek, Milou. Hij is nu betrokken bij een regelrechte moord. Maar daar is hij juist niet bij betrokken. Dat kom ik je nou net vertellen. Milou, god allemachtig. Je denkt toch niet dat ik al nozel ben? We hebben in de oorlog samen in het verzet gezeten. En dan doen jullie ineens of er een geheime broederschap is waar ik niet bij mag. Zat ik met jou in het verzet? Waar was jij dan bij de bevrijding? Toen ze me mijn huis uithaalden om me kaal te scheren. Al die fijne landgenoten die 4 jaar lang geen moer hadden gedaan. Waar was jij toen? Jij had het te druk met de brani uithangen in je Engelse uniform. Je had het te druk om te proberen een handje te krijgen van prins Bernhard. Jij was me helemaal vergeten. Maar Fons kwam aanrijden in zijn jeep. En haalde me zo tussen al die mensen vandaan. Dat heb ik nooit geweten, Milou. Nee. Er is zoveel wat jij niet weet. Jij wist altijd precies het verschil tussen goed en kwaad. Nou ook nog. Nou, dat weet ik allemaal niet zo precies. Maar als ik nu partij moet kiezen voor of tegen Fons Ruiter... dan weet ik precies wat ik moet doen. Ik zou de hele wereld met jou willen rondreizen. Als dan toch alle grenzen wegvallen, dan kan het zo'n probleem niet meer zijn. Nou, we zullen eens heen gaan. Naar een ver en warm land. Goed. Je moet me nog 1 keer helpen. Waarmee? Dat kan ik je nu nog niet zeggen. Ik heb je nog 1 keer nodig. Afgesproken? Afgesproken. Nou, dan moet ik nu maar centjes gaan verdienen. Zodat we onze dromen kunnen kopen. Een beetje frisse lucht kan hier geen kwaad. Eindelijk kunnen we u dan eens spreken, meneer Ruiter. Wij hebben grote moeite gedaan u te bereiken. We hadden het net nog over u, meneer Ruiter. Iedereen is op zoek naar je. De douane, Belgische Rijkswacht, Milou. Wij hier. Ik werk niet graag voor jullie. Maar waarom nou toch niet? Daar ben ik niet lelijk genoeg voor. En we hebben nog wel zo'n aanlokkelijk aanbod. Ik heb geen keus. U heeft geen hoge dunk van ons. Maar wij wel van u. Laten we zakelijk zijn. Goed. Ik wil uitbetaald worden in dollars. 50% nu,
En 50% bij aflevering. Had je nou niet even kunnen bellen? Ik heb hier constant in de zorg gezeten. Je behandelt me als de eerste beste slet. Hier een beetje de zwarte ruit eruit hangen. En als het zo uitkomt, dan verdwijn je. Denk je dat ik geen gevoel heb? En ik een beetje daar op het douanekantoor gaan zitten liegen... dat je de hele nacht bij mij bent geweest. Als mijn leven je niet bevalt, dan donder ik hierop. Wil je hier dan weg? Zo gezellig is het hier niet. 10 jaar lang je natje en je droogje. En nou ineens de benen nemen. Een paar uur in de week dat we elkaar zien, maken we alleen maar ruzie. Maar we hebben toch zoveel van elkaar gehouden? Dat wel, ja. Maar het is niet goed voor een man om zijn leven te slijten in een hoerenkot. Waar haal je nou die onzin vandaan? Zeker van je vriend IJzerman. Je vindt me zeker niet lekker meer. Nou, vroeger anders wel. Toen kon je niet genoeg van me krijgen. Ik heb niet genoeg van Milou. Ik heb genoeg van Chez Milou. Als je dat opgeeft, zou ik misschien bij je kunnen blijven. Maar nu niet. Hoe kan ik dat nou opgeven? Ik ken geen ander vak. Door die verdomde oorlog ben ik madame geworden. En daar was jij bij en daar heb je ook goed van geleefd. Ja, dat was zo. Maar het blijft niet zo, Milou. Die tent weg of ik weg. Dat is niet mooi. Werken op een feestdag. Ik ga rijden op mijn grootste verzet. En tegen het einde ga ik aan de kop. Als jij dan in mijn wiel blijft, kunnen de sprint niet verliezen. Ja, dat is waar. Floor is de rapste van allemaal. Maar met de tong is Wies toch grappig, hè? Ja, hoewel hij niet rap een rondje weggeeft. Ah, dat komt omdat jij me altijd voor zijt. Jij zet de rapste cafébaas het geven van rondjes. Dames en heren, het is voor mij een grote eer, en ook voor ons hele douanekorps, dat ik gevraagd ben als voorzitter van de jury. Van wielrennen weet ik niks af. Maar dat laat ik aan de wedstrijdcommissaris over. Graag een applausje voor onze wedstrijdcommissaris. Er kan niks gebeuren. Alle smokkelaars doen mee aan de koers. In omloop. Hou het parcours vrij. Er kan niks gebeuren. Alle smokkelaars doen mee in de koers. En waar is Fons Ruiter?
Lisa, Floor, stop. Stop, jongens. Stop. Mijn boter de grens over. Allee, stop. Wat, hoe dikjes moet ik het nog zeggen dat ik ben de opdrachtgever en jullie rijden voor mij. Ik wil er verder niet bij horen. Mijn boter over de grens gestaan bij mijn krijt of gevliegt buiten. Mijn boter over de grens. Ja, pas wel, jongen. Hoi, op, zo hè. Ja, ja. Hoi. Ga maar dan. Hoi. Waar zijn Wies en Floor? Niet bij het peloton. Het peloton zijn er nog ooit te zien. Het peloton die komt weer door. Wies en Floor is er met niet te zien aan de heren. Het peloton is nog steeds compleet. Ik denk dat ik ook maar eens een rondje ga maken. Voor de overwinningskeuze onze charmante rondemeis Lisa IJzerman. Jij waart weg en gaat op kop moeten blijven. Ik heb geprobeerd vooruit te gaan, maar ik had geen maag. Ik had dikke benen. Daar in de bocht gingen ze over ons heen. Ik heb nog getracht van mee te gaan, maar ik zat in het verkeerde wiel. Lul maar aan, joh. Je hebt gereden als een krant. Zeg eens, jij denkt zeker dat wij allemaal Wim van Est zijn? Ho, Wim van Est. Waar Wim van Est heeft gescheten, moet jij nog niet ruiken.
Het is open. Het is een voorschot. Maar genoeg om onze reis te betalen. De wereld rond? Daarom warm, verre land. Je moet me vertrouwen. Is het gevaarlijk? Het lijkt gevaarlijk. Je hebt me beloofd dat je me zou helpen. Dat je nog één ding voor me zou doen. Ja, afgesproken. Ga morgen naar je vader en zeg hem... er liggen wapens op Kai 13 in Antwerpen. Er liggen wapens op Kai 13 in Antwerpen. Ja, dat moet je me zeggen. En meer niet. En niet voor morgen. En als er iets met me gebeurt... als ik vannacht gepakt word... Met wapens? dan bewaar je dit geld... tot je iets van me hoort. Dit dan de laatste keer? Voorlopig wel. Ik heb vannacht geen voorreis nodig. En waarom niet, Ruiter? We hebben vandaag de koers al verloren. En we zijn nu naar hier gekomen om een beetje geld bij te verdienen. Het is voor jullie eigen bestwil dat ik jullie er niet bij wil hebben. Dit is de douane. Verdwijnen jullie door de achterdeur. Geeft u over. Geef je over, je bent omsingeld. Je hebt geen kans. Kom naar buiten zonder geweld te gebruiken. We weten dat jij het bent, Ruiter.
Ik wist niet dat boter zo zwaar kon wegen. Nou, even rusten. Hé, luister. Zijn jullie ook smokkelaars? Ja. Nou, wij niet. Ik rook niet. Nou. Ik neem aan dat je door hebt dat je zware lul bent. Maar waarom had je me mijn gang niet laten gaan? Gek. Zodat jij zomaar voor je mannen moest kont weg met wapens blijft rijden? Die wapens waren bij jou terechtgekomen. Had ik voor gezorgd. Maar ik was hiervoor, dus ik heb er zelf voor gezorgd. Je kan niet alles vooruit weten. Nee, dat is waar. Bijvoorbeeld dat jij met mijn dochter omging. Dat wist ik nou maar niet. Oh, zit dat erachter? Ik wil mijn dochter niet zien verpauperen met een pooier. Nee, dan een douaneman met overdreven plichtgevoel. Er zijn belangrijke dingen in het leven dan een witte Cadillac. Ja. Dat laat je dus voorkomen voor wapensmokkel. Dat is geen klein bier, zou de Belgen zeggen. Wat hebben de Belgen er nou weer mee te maken? Ik ga er een grote zaak van maken. Getuigen verhoren samen met de Belgen. Een confrontatie? Ik ga de zaak uitspitten. Zodat je hangt, Fons. Zodat je echt hangt. Rinus, waar heb ik dat aan te danken? Had je maar met je poten van mijn dochter af moeten blijven. Het is een fijne vent die om mij geeft. Hoe wil hij ooit een nieuw leven met je beginnen? Nu die in de gevangenis zit. Ik hou van hem. En hij is heel lief voor mij. En je kunt nog eens wat met hem beleven. Wat moet jij nu beginnen? Ik wil hem uit de gevangenis halen. Ik denk niet dat ik je verder kan helpen. Ik zal een voorspraak bidden. Als jij denkt dat die man en jij voor elkaar bestemd zijn, kunnen we alleen maar God bidden. Dat het ook zo zal zijn. En? Heb je het gelezen? Hoe is dat dan mogelijk? Met alle onzin die hij heeft uitgehaald, had ik dit toch niet verwacht. Hij was er toch altijd te slim af. Weet je wat het mooiste is? Dat hij vrijt met de dochter van die douanier. Wat? Tje, dat onderwijzeresje op het internaat. Dat vind jij leuk, hè, vuile zaadslurf? Denk je dat ik dat van jou wil horen? Ik heb altijd gedacht dat je van hem af wou.
Er is in mijn leven maar 1 vent geweest waar ik vanaf wou. En dat was jij. Ik heb je kind gedragen. En dat heeft me een tijdje afhankelijk van je gemaakt. Maar zodra ik kon, heb ik jou en je misselijke manier van doen een grote schop gegeven. Wat heb ik je dan misdaan? Dat je in mijn leven verschenen bent. Vuile kleine oplichter, dat heb je me misdaan. En als ik ooit nog zie dat jij je verlustigt in mijn ongeluk, dan zal ik je weten te vinden, ventje. Dus jij moest namens hem komen vertellen waar die wapens in Antwerpen lagen? Ja. Mooi is dat. Maar die wapens zijn nooit in Antwerpen aangekomen. Dat wist jij intussen ook al. Alles hebben je moeder en ik van je over gehad. Niets was te goed voor onze dochter. En dan moest jij zo nodig met die klootzak naar bed. Vader, het is je beste vriend. Het was mijn beste vriend. Ik wil hem in ieder geval nog een keer spreken. Dat lijkt me niet te veel gevraagd. Hij zal je ook wel willen spreken. Nou, dat komt dan goed uit. Je dacht zeker dat het zo makkelijk gaat. Marloes, ik moet een uurtje weg. Fijn dat je gekomen bent op het telefoontje. Ik weet zeker dat hij erg graag gaat zien. Dat zij er was. Dat was voor mij net zo onaangenaam als voor jou. En wie wil jij nou te pakken nemen? Mij, jezelf of je dochter? Ik wil hem pakken. En dan stuur ik het aan op een confrontatie. Een confrontatie? Ja. Samen met de Belgen? Je hebt als een fret achter hem aangezeten. En als hij zo pech had gehad, had je hem nou nog niet. Maar nu heb ik hem. En dan kan hem voorkomen voor wapensmokkel. Nou jij weer. Ruiter heeft nooit iets met wapens te maken willen hebben. Maar hij is er wel mee gepakt. Leg me dat maar eens uit. Het is mijn man. Ik hoef helemaal niks uit te leggen. Je bent een grote klootzak. Een lul. En de streek die je me nou geleverd hebt, die zal ik niet gauw vergeten. Ze heeft wel een beetje gelijk. Wat kunnen we nou voor Ruiter doen? Dat wordt dus jij en ik tegen de rest.
Maar wat wilt u nu met dat kind, mevrouw? Als alles afgelopen is zoals u zegt, dan is het toch beter hier. Dan heeft het toch geen zin om met dat kind te gaan slepen. Dat kan me niet schelen. Ze is het enige wat ik nog heb. Ik wil het dicht bij me voelen. Maar Rozeke is zich hier thuis gaan voelen. Ze doet het heel goed op school. Zal ze wel een goede onderwijzeres gehad hebben? Ik begrijp het heel goed. Maar ik ben het niet eens met wat u wilt. Ah, Rozeke. Dat is zoekeke. Je mag met mama mee. Maar ik sliep al. Dan kan je toch in de auto verder slapen? Ik blijf toch voor altijd hier wonen, hè, Fieleke? Maar natuurlijk, schatje. We zullen goed voor je zorgen. Waar ga je heen, man? Ik ga naar papa, liefje. Zou je braaf zijn als ik weg ben? Fieleke, je moet me iets beloven. Als er iets raars mocht gebeuren, wil jij dan voor Rozeke zorgen, zolang als nodig is? Ten accijnze van de ambulante dienst, tevens opsporingsambtenaren als bedoeld bij artikel 42 van het deviezenbesluit 1945, verklaren op de eed bij de aanvang onze bediening afgelegd bij al de hierna te vermelde verrichtingen voorzien van onze aanstellingen wij op of om 5 augustus 1951 omstreeks 22 uur in een vrachtwagen enkele kilometers van de Nederlands-Belgische grens als bestuurder aantroffen de ons welbekende Fons Ruiter zonder beroep die wij vervolgens aanhielden op het vermoeden van poging tot frauduleuze uitvoer van grote partijen boter aan Belgen in de betreffende vrachtwagen. Bij inspectie van deze vrachtwagen werd echter geen boter, maar vuurwapens en munitie aangetroffen. Gezien de ernst van dit misdrijf werd besloten tot een confrontatie, dit te meer daarvoor noemde Ruiter verdacht wordt van poging tot moord respectievelijk, doodslag respectievelijk ernstige mishandeling jegens 2 ambtenaren van de Belgische Rijkswacht. Hiertoe werd contact gezocht met de procureur des Konings te Gent, opdat Nederlandse opsporingsambtenaren gezamenlijk met hun Belgische collega's verdachten aan een verhoor onderwerpen. Dus samen met enkele hierna te noemen verdachten die in Nederland en in België gearresteerd werden in verband met voornoemde overtreding van de vuurwapenwet, waarop in overleg tussen de dienst ter invoerrechten en accijnze en voornoemde procureur tot deze confrontatie besloten werd. Hé, niet stop hier, doorrijden! Grens aan de provinciale weg van Axel naar Sint-Niklaas. Wat gebeurt er? Hij gaat er vandoor! Erachteraan! In de wagen. Vlug, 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 vlug! Geneest ontzettend snel, schat.
André? C'est votre voiture en bas? La voiture blanche? Oui. Pourquoi? Pourquoi? Elle est sur le trottoir. Vous savez, monsieur, ce n'est pas la Hollande ici. Je viens. D'accord. Mais vite alors. Deux avec moi, 3 dans la cuisine, 3 dans la salle. Descendez, vite.